Goedemorgen, het is vrijdagmorgen 10:10, dus we gaan zo koffie drinken. En ik vond het wel leuk om een keertje te laten zien wat er allemaal staat. Vrijdag wordt het vuilnis opgehaald, dat hebben we hier ook. Maar het gebeurt natuurlijk allemaal hier binnen, in onze personenautohal. En op de eerste brug staat eigenlijk een speciaaltje. Dus daar ga ik mee afsluiten. Maar meteen daarna is Siep bezig met een Ford Focus ST van de laatste generatie. Echt een hele gave auto. Daar gaan we even bij kijken. We hebben de auto een tijdje geleden al voorzien van een upgrade remmenset. EBC USRT schijven en EBC Yellow Stuff remblokken om hem net wat meer bite te geven. Maar de eigenaar had ook de wens om hem een stukje te verlagen. Dat wilde hij eigenlijk met alleen veren doen. Daar zijn wij niet zo'n fan van. En hij achteraf bezien ook niet. Dus we zijn er een STXA schroefset onder aan het zetten. Die in hoogte en hardheid verstelbaar is. Met custom gekleurde veren. Super gaaf. Naast de Focus staat een BMW Z4. Ook van een al bestaande klant. Je ziet hier gele schokdempers zitten. Dat zijn zogenaamde Koni sportdempers. En sport wordt vaak geassocieerd met oncomfortabel. Nou, dat zijn deze helemaal niet. De Z4 aan zich is een platform wat wel oncomfortabel is. Dat zijn hele gave auto's, maar vanuit de fabriek zijn ze behoorlijk bonkig. Koni sportdemper op de juiste manier afgesteld maakt er een veel prettigere reisgenoot van. Daarnaast hebben we er ook 4 nieuwe Michelin banden onder gezet en nog heel wat ander onderhoud uitgevoerd. Nu is hij terug voor het oplossen van een olielekkage. En dat was wel een flinke. En daarvoor was onder andere een nieuwe kartenpan nodig. Hier hebben we een hele dikke Audi A7 staan met 3 liter TFSI motor. Die auto was binnen voor wat reparatiewerk naar aanleiding van een onderhoudsbeurt. En hier voor mij staat een enorme 20-inch band in de maat 265 35 20. En dit is een landzeilband. En over dat soort banden zeggen wij wel eens: het is eigenlijk zonde van de grondstoffen dat ze gemaakt worden. Dit is goedkope Chinese troep. En hoewel die band nog ruimschoots voldoende profiel heeft, geen beschadigingen of inrijdingen en pas krap 3,5 jaar oud is, zaten 3 van de 4 banden vol met breuken in het karkas. En dat zien we doordat er bulten aan de zijkant van de band ontstaan. Dat betekent dat de koordlaag die de band sterkte geeft gescheurd is. En dan drukt de luchtdruk in de band het rubber naar buiten. Hij is helemaal zacht geworden in de wang. Dit is echt goedkope, slechte troep. Het is gewoon, moet je niet op willen rijden. We blijven nog heel even bij de Audi's. Dit model A3 zien we langzaam, maar zeker steeds minder. Ze worden echt oud. Maar het is wel een Audi, zoals Audi ze bedoeld heeft. 4-wiel aangedreven en een dikke 2 liter turbomotor. In huis voor onderhoud en daaruit voortvloeiend klein reparatiewerk. En die Z4 achter me, die krijgt zijn eigen video. Dan Ford. Weer een Ford. Een merk waar we ook regelmatig aan werken. Deze auto is in huis voor diagnose. Er zit een heel raar bijgeluid in tijdens het rijden. En je hoeft er helemaal niet ver mee te rijden om te horen dat er een lager defect is. En dat geluid, dat beweegt mee, of dat verandert mee met de rijsnelheid. Wat betekent dat het een geluid in de eindaandrijving is. Ofwel de eindaandrijving van de versnellingsbak, of een wiellager. Om vast te stellen of er een wiellager kapot is, kun je tijdens het rijden een beetje van links naar rechts slingeren. En dan verandert het geluid. Maar dat gebeurde hier niet of nauwelijks. Wat doet vermoeden dat het bijgeluid uit de versnellingsbak kwam.
toch, toen we de auto op de brug zetten, bleek dat de versnellingsbak goed was. Hier is eigenlijk iets heel onwaarschijnlijks aan de hand. Ik heb dat nog niet vaak meegemaakt, maar allebei de voorwiellagers maken herrie. En de versnellingsbak, die is in prima conditie. Hij blijft nog even bij ons in huis, want de eigenaar is op vakantie. En in die tijd kunnen wij hem mooi repareren, zodat hij, als hij terugkomt van vakantie, weer met zijn eigen auto aan het werk kan. Achter de Ford staat een van mijn persoonlijke, hoe zal ik het zeggen? Nou, niet per se favorieten, maar wel een auto waar ik wat mee heb. Een Golf GTI. Ik blijf ze gewoon leuk vinden. In dit specifieke geval omdat het koppelingspedaal te pas en te onpas naar beneden valt en niet meer vanzelf omhoog komt. We hebben dat koppelingsmechanisme dus tussen pedaal en versnellingsbak gecontroleerd op lekkage. Daar mankeert niets aan. De momenten dat de koppeling het goed doet of de klachten niet is, dan werkt de koppeling ook goed. Dus we vermoeden dat de commandocilinder, degene achter het pedaal, defect is. Dat is een defect wat ook veel voorkwam bij auto's van dit platform, zeker deze leeftijd. Dus die is Tim er nieuw in aan het zetten. En van de ene persoonlijke favoriet gaan we meteen door naar de volgende. Een BMW 130i met de atmosferische 6-cilinder. Die is in huis voor eigenlijk allerlei onderhoud en wat problemen met misfires. En volgens de installateur van de gasinstallatie ligt dat niet aan de gasinstallatie. Maar hij misfired alleen op gas. Inmiddels zijn de bougies en de bobines vervangen en blijven de problemen alleen op gas bestaan. Dus wij vermoeden toch dat het aan de gasinstallatie ligt. Helaas. Een Engelse Audi R8 V10. Een big baller. Geen idee wat dat precies betekent. Maar hij deed mee aan een rally en is tijdens die rally gestrand op de A10. En van daaruit door de ANWB uiteindelijk naar ons toegesleept. De motor loopt heel onregelmatig stationair en reageert eigenlijk niet op input van het gaspedaal. Hij had een aantal storingen met betrekking tot de nokkenasverstelling. Die zijn inmiddels opgelost, maar het probleem is dat niet. Op dit moment reageert een van de twee cilinderbanken helemaal niet op het geven van gas. Die gasklep blijft dicht. Die wordt dus niet aangestuurd door de motor-ECU. De gasklep zelf lijkt gewoon goed. En in een van de twee motor-ECU's, want ja, hij heeft er twee, staat een checksumfout. Er is iets met de software van de auto aan de hand. Dus we wachten nu op toestemming van de klant om hem opnieuw te gaan programmeren. We verwachten dat we daarmee ofwel het probleem oplossen, ofwel de oorzaak boven water krijgen. Er is namelijk al gerommeld aan de ECU's. Die auto heeft geen katalysatoren meer en daarom zijn bepaalde foutcodes uitgeschakeld. Het zou ook nog kunnen dat het daadwerkelijke probleem nu wordt verborgen, omdat we de foutcodes die erbij horen niet te zien krijgen. Ingewikkeld dus. En dan van de Audi naar het speciaaltje wat ik jullie beloofd heb, want ik ga hem gewoon maken. Deze auto is fabrieksnieuw en dan echt fabrieksnieuw met maar 15 kilometer op de teller. En de eigenaar van het ding, die heeft het begrepen. Als je gaat upgraden, begin daar dan meteen mee. Want des te langer heb je plezier van je mooie auto en de mooie spulletjes die je erop hebt laten zetten. Dus hier gaat een KW variant 3 in hoogte en hardheid verstelbaar onderstel onder. Met dempers die high speed en low speed, rebound en bump settings hebben. En daar wordt het een hele fijne auto van. Of je nou voor het eerst keek vandaag of onze video's al wat langer volgt. Dit was een eerste zogenaamde spontaan opgenomen werkplaatsvlog. We hebben leuke auto's staan. Er was een cameraman in huis. Dus we dachten, laten we wat nieuws doen. Ik heb geen idee of en wanneer er meer gaan volgen. Ik hoop dat je het leuk vond om naar te kijken. En mochten de auto's, de werkzaamheden of de spulletjes die je hebt gezien die interesse gewekt hebben, aarzel dan niet om contact met ons op te nemen als je er vragen over hebt.